Hallo Jelle, Jelle alright? Ik ga zien me op het dek, niet boven ons op het dek, ja, jullie die klomp zo'n aan, maar ik ga zien wat ons eet. Kom eens op. Die is ik. Wie is gewoon aan? Dit, folks. Ik ga zeggen, Leidsburg, jij moet leren van die mensen. Ik ga niet komen als Hanni zo behoort is. Kijk wat hier die mensen zoet goed. Ik was op een diet, maar ik heb vandaag besloten. Die hebben me nog niks meer gezegd van het diet. Ons gaan die maand, dat is vars, 2 mei. Ons gaan met aan Mickey, de mixter, de Mookie. Ons. Als ik water geen Mookie met jou, hoor je muziek. Kijk bij Jezus als je komt. Je kan niet anders als om gebekeerd in te gaan. Hoor je? Ik ga niet. Zeg zo. Hey, maar zo. Ja, dit is gewoon hier. Oh, dat hier geen. Maar we zijn van alles in de popcorn, dus wat je kan net maken. Als je een lucht hebt, die is lucht van loodzeppen, deze is gezond. Je hebt olie, van koekerolie, ja, budje, kan je beter kost maken. Dus ik hier kan die 4 schalen zie je als je uit van als die lucht bevindt, dus man of vrouw van je zeggen. Hier is als die mooiste ding van Anmuki. Anmuki maak je goed vars als je komt, maar jij zegt zoek een plaats, je met een plaats ontbijt, als die vars gemaakt. Hier is peri hot hier, ik zal nog een proeven maken, hier ook omdat je met proeven is. Ik zal hier na die zeker moet heerlijk water, dan zo echt, want ben je heel blij. Als hier dan krijg je hier dan, hier is winst, ik zeg die is lekker warm op je hand. Het is bitter lekker. Die is nou op je dek. Die op je dek van de avond, van boven, nou is dat je. Skintje, kom hier, kom je vorige hier. Ja. Oh, jaren, ik prijs hier. Kan de mensen niet goed inpakken, net van woorden. Maar ik zeg eens nog wat je niet hier is, de video klaar zullen. Hoor je? Die is op je dek. Hier gaat het lekker. Zo. Als jij voorbij Leidsburg komt, je ziet me Kentucky. Gaan om je draai, mijn broer. Jij zegt, jij gaat hier een fout maken. Jij ziet, als je om je draai komt, aan je dag zien wat groen staat. Aards. Aan je rechterkant, als dat kleine hekje, net aan. En jij gaat niet spijt wezen. Jij gaat met jou genieten. Bij om je dek bij Anmuku. En als je bent van of Anmuku redden, die is dan heel jou op. 078 922 9274. Dan krijg je van Mookie de mixer. Gezand dan. Je kan zien aan deze krillers aan. Als aan die krillers zo anders. Voor Cosma kan je niet anders als gezand wees. Je vier geschoren. Zo je nog van Mookie krijgen worden. Hier is zoals je hele zaak. Kom net om je draai. En je is aan die beloofde land. Die rust.